Succes, hè? Doei, je maakt. Doei. Daar gaat hij. Ik doe me dicht. Ja, je moet even bakken. Ja. Dit is dan het beste. Beetje trollen knebbels. Ja, ik vertrouw, ze zeggen er is niks, maar dat wil we net. We hadden het dan net om een nog beklommen. Goeiemorgen, een nieuwe dag en nieuwe vlog. Koffie. De eerste nacht hebben we erop. Ik ben uiteindelijk echt te plak waar we hier bij Tietzerkantoor. We zijn in Warmsen, Duitsland. Juster nog even live muziek van de band. En nog even gezellig bijkletsen. Dus dat wie zo mooi is wat. We hebben heerlijk slipt. Het weer al wat fris vannacht. Dus ik moet de even een extra tekentje. Hoe gelukkig ga ik die mee. Maar wie prima te doen. Iedereen is nu wat aan het opstarten. Kunnen we wel zien. Van de morgen worden we wekker maken bij muziek. Maar nou ja, iedereen is er wel weer klaar voor. Joet, mijn eerste dag van Tietzerkantoor. Maar officieel dus de tweede dag van Tietzerkantoor. En deze cactus, die gaat met alle opdrachten mee dan. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij, Tietzerkantoor. Hoi liefie. Hoi. Beetje slip? Jawel. Wat voest van juster? Wel lang. Wel lang? Wat weer de leukste opdracht? De leukste opdracht. Ja, dat shirt, hij kan je net mij krijgen. Ja, ik denk op de het. kamer is ook wat vies. Even wacht, ik poets je hem even. Zo. Ja, zo kan het wel. Ik denk het hinderreden. Het hinderin. Vond ik geweldig. Nou, zullen de Zou kinderen je- aan van hinder komen, begreep ik. Nou, dat nou ik wel. Nee? Nou, verdikke. Hè. Hier het Maar, hartstikke vieren. Hey, we gaan Joet die 2 elke. En wie zit wel blij? Het centjeskind. Bij Ridder. Nou, achter het gebouw. Oh, daar. Zij redden dan net. Dus komt goed. Ja. Cactus mij. We gaan ervoor. Nou, succes hè? Ja, we gaan naar de kever. We gaan die kant op. Succes, hè? Doei, je maakt. Doei. Dag 2. Wie ben de camping al rijden? En dan, maar we nou hier einde zo de Hulseweg op. Yes. En dan de tweede kruising. En dan linksaf naar Weggeden K-Joortje op. De tweede kruising. En, oh, is je K-Joortje. Ja. Linksaf gaan we dan. Oké. Een nee vlog. Wie ben weer op paard en net mandjes. Ja. Allee, Kijk eens op de camera. fris en fruitig. En we zijn er weer klaar voor. Opdrachten. Opdrachten van de man van vroeger. Nou, we hadden maar wat bijzetten, want wie weet het net. Dus, ja. De route. We bielen maar wat erop en iemand raden. Ja, binnen bij het eerste punt. Ik ben bang dat we hier een foto mist hebben. Ik denk dat we nou bij de tweede foto binnen, bij deze. En we zijn bij een sluis. Maar we zien, de vraag is... Hoeveel vrachtschepen zijn er in 2010 door deze sluis gegaan? We zien al wat vinden kennen. Kijk eens mij. Dan gaan we. Dat is een oorbeeldje. Een oorbeeldje? Ja, dat is hier een oorbeeldje. Ah, ja. Ik val mis je eerste foto, denk je. Dit is hem al, hè? Yay! Doe maar strak bij op, hè? Ja, hebben ze. Hier ben. Volgende. Next. Nou maar we nog opzoeken hoeveel vrachtschepen. Doe maar ergens een bordje met info of zo. Iets met 2010. Vracht. Dus, ja. Verkeersdata 2010. Ja. Sportboten. Nee. Goeder schiffen. Ja, goed als chef, dat is het denk ik. Ja. Ja, dat zeker. Wie vertrouw ik je niet in? Weet nog wat op een klutsje, hè? Dit zal aan wel wat meer verdelen. Wie ben nou aan mijn zoon hier tegelijk. Je bent redelijk goed, hè? Goed zo. Ja, fijn. Ja. Op het goede paard. Dit zegt het best. Nou, we zullen u zo... Bij de wc-mast vandaag, hè? En mast die even in. Ach god, hier is de poog. Oh, een pisje wat ik in je.
Al wat heet. Moest wel broek. Ja, die koek van Ouwebroek. Ik moest er dan een keer uit. Maar ja, heel erg. Dit is echt cool. Ja, we gaan weer uw paard vervolgen. Dit is slagen. We hebben een paar, hoe neemt dat? Dagopdrachten. En een van de opdrachten is bak een hamburger op de motor en eet die op. Dus we zullen even om hamburgers uit. Nom. En we hebben nog een dagopdracht melk en ko. Ja, En drink dat op. En we hebben nog een zet een auto op houten blokken bij al het scherm van de groen. Dus dat wordt wel lastig. Maar we gaan eerst om hamburgers uit. Dat moet slagen. Ja. Nou, zie je dat ze hamburgers hebben, ja? Nom, Dit lekker. is wel lekker. Dit ziet er wel fijn uit. Oeh. Maar er ben geen hamburgers. Croissantje lijkt het me nog wel lekker. Ja. Alle hebben wel lekker trouwens. Wie neem ik naar een broodje mee? Kuitje. Wil ik hem even halen? Ja. Ik wil een croissantje. Ja. Kazen en schinken. Hoe ging dat? Ja, zei eerst maar. Maar ik nog hamburger eten, hè? Oh ja. Zeg wat. Krijg wat. Ja. Ik wil weer dat met mijn saus op. Mijn saus en mijn broodje en al. Compleet. Bjemstamkes en malken. Nou, mama eens even zien. Wie zijn de malken? Ken je mooi in? En ja, wie moet erop opstaan, maar mama eens even zien wat weer voor haar. Oh. Het ben misschien het grote bjemstamkes, maar het binnen bjemstamkes. Wie zullen we zien of we die auto erop krijgen? En de hamburger. Waar is de hamburger? Die mag weg nog even warm houden, natuurlijk. Yes. Ja, dus we gaan even even 2 dijopdrachten hier ervan. Die malken komt later, die kunnen later wat. Eerst dit maar even en de hamburger. Oorlog hier van en dan een beetje naar voren, denk ik, hè? Ik weet het niet, hè? Waar? Dit mag goed komen. Start the engine. Ik heb hem wel opdrukken. Ja, we kunnen daar zo opdrukken, ja. Oh, is te 4? Te 4. Wix je me maar op. Haast. Lietstukje nog. Lietstukje. Ah, jammer. Yahoo! Ja, is dit? Yes! Fotootje. Ik kan net alles erop krijgen, maar ik ga er zin in. Misschien ook van de andere kant? Dan hebben we juist de zin op de andere kant. Wel minimaal, maar... Ja, maar toch, hij stiert van de groen en op. Ja, stamp. Ik reken hem goed. Hamburger bakken. Daar gaat hij. Hamburgerke. Oh, heerlijk vers, zeg hè. Lekker er. Lekker bakken. Jerry en Woets. Daar gaat hij. Ik doe mij dicht. Ja, je moet even bakken. Ja. Oh, nom. Broodje op. Deksel erop. Even een hoekje schiekje. Lekker. Happy? Nou, nooit zo'n lekkere hamburger. Ik ben even met Summa trouwens. Klaar gaan we dan. Ja, goed. Ja, ja. Lekker. Heerlijk. Ja jongens, 2 dijopdrachten van de fjouwe dingen, dus we zijn eigenlijk al heel blij. We gaan uw route verder vervolgen. Even zien, wie moet deze weg volgen tot de rotonde vlak voor Bukenberg, waar je rechtsaf de 83 op moet richten. gaat toch? Oh ja. Ik niet hasmist. Goedemorgen. Goeiedag. Deze weg volgt het afslag links, Bukenburg, K82. Nou, daar gaan we. Het wordt minder en minder. Ja, dat denk je nou. Evenmiddag om 5 uur. Dan is het, oh, gas geven. En we zijn onderweg naar Hamelen. En het wordt minder. En dan gaan we blokfluit spelen. Nee, die maakt afslag hash. Correcte vrachtauto. Wat die vrachtauto hier nou? Maar hurry, dat ik nog daar. Ja. Denk ik. Wie ga je? Dit is dan het best. Uitgeteld.
binnen in de binnenstad van Hamelen. En de opdracht is, krijgt zoals de rattenvanger van Hamelen. Maar we 6 benen haar die het achter u zo komen. Maar let het nou zo wezen dat het ondersqualiteit is. Dus het wordt een lastige opdracht. En we hebben nog een fotootje van een soort gouden uitsnien rattenvanger van Hamelen. Dus ik ben benieuwd dat dit slag heet. We zullen het zien. Ja, hier eerder. Maar wij een foto van je meidje? Ja, hiermee eens maar even. We hebben hem gevonden, de gouden rattenvanger van Hamelen. Wel weer je mist. Ik meen dat Tiffany weer is. Kijk, Tim. Ja, nou, ik ben er nog zelf, hè. Nou, die gouden hadden en er zit ernaast nog Santje 24 met een soort tulp. Maar je hebt echt ergens best, hoe zei ze, hè? Zo. Oh, en we hebben nog gloed erbij. Ga zo een stukje spelen op een fluit. En zit hier in dit doosje en ik haal hem er zo uit. En dan ga ik lekker spelen op een fluit. Tje, hier zit een heel soort deelnemers en ek de leiding. Ja, dat is al je voet. Hallo! Ik vind het heel lastig, maar we gaan gewoon met deze vrouw die best wel even moest helpen. En we hadden een man van die kent het fluitje, dus ik doe gewoon achterwoon, dat mag ik toch? Ja, oh ja. Ja, Maar dan is het nummer 6. Die is ik zelf ben wel. nummer 6. Ja, Nou film je dan? iedereen. De cijfilm gewoon voor u allen. Ja, vind ik echt. Best goed bij. Ik ben het bij. Een beetje trottle knibbels. Beetje trottle knibbels. Dank je. Woe! Nou, ik ben weer een paard. Ben je weer mooi voorbereid, Marianne? Keurig. Ik heb zei ik trouwen. Ben je weer trouwen? Dat ik toch niet ontdekbaar, joh. Helemaal versierd. Wat mooi bimpers. Mooi even de bergen in. Zoals je nou weer misschien nog wat hout vinden kent. Met de auto moet op 4 jemstammen staan. We gaan al wat opdrachtjes, zoals je nou die nog vinden kent. De slak. Marianne gaat op de foto met de slak en de cactus. Ja. Wie had hem? Yes! Binnen! Pjeltje. Die. Ja, toch? Toch? Ja, ik reken hem goed. Hast u een telefoon? En de cactus natuurlijk. Kom maar, jongen. Nou, maar is er bovenop, jongen. Ja. Top. Ja. Oké, heb het. We hebben hier voor de ko op de garage door. Hoe maar verder voor. Ja. Zit erop. De cactus zit erop. Oké, man. En door. De Boeddha vond. Ik denk dat je hem die wil dubbel kraaien. De hoorns lekker met Boeddha op een foto. We hebben er een. Binnen op zoek naar een opdracht. En dat is een soort van adelaar op een rots. En die huis vertellen dat het hier ergens in dit natuurgebiedje is. Maar, hier, dit denk ik. Nee? Oh, die. Net. Toch? Ja, denk ik wel. Die zit op die rotsen. En wie ben nou? We hebben zit er ook iets van. Doe best hier. Nee. Nee. Dit is de dik van Zeeland. Ja. Zo. Dan ben we hier dragen. Hier stonden we ze correct. Ja. Dit is de Canadaweg. Dus ik denk dat we toch wat te bek moeten. Dat we nog iets te vieren in binnen waarschijnlijk. Ja. Maar we kunnen wel Even hier gleuren. erin zien. Ja, dobber. We gleuren hier even door de hekken wat Jen al hierop stiert. Nou, wie had hem vol, maar het is een hele toffel. Wie bent er kapot van? Wie ben ongeveer op een helft, denk ik? Echt wat? Ja, wat toch? Ja, ik vertrouw ik. Ze zei er is niks, maar dat geloven we net. We hadden het dan net om een nog beklomp.
Ik ben... Kom maar hoedel en nergens weiden mee. Ja. Helemaal goed halen, man. Oh my goodness. En de slotje, daar mag ik even gaan. Ja. 4 met ik zo'n 1? Ja. Net zo best, hoor wel. Dit is net wat fijn. Oh, nee, hier eraan. Ja, hebben ze. Niks. Ja, ja, best. We hebben een foto van je maakt. Je woont altijd al een keer. Zo, was het effect? Zeker. Kun je me bij elkaar leven? Ja, kun je hem eens weer naar beneden tillen? Ja, springen sneller. Springen sneller, ja, eenmalig, toch? Nou, bedankt hè. Nou, succes man, ons aanzien. We zullen weer naar beneden. Dank je. Maar nou volle meerkernijd, jongens. Oh. Nou, ze gaan dus wel iets spier, man. Beetje beweging, ja. Je bent er dan net. Hebben we nog niet gehad vandaag. Nee. Oh. Nou, weer op naar de kever en dan het laatste stukje. We zijn er haast. Dan gaan we weer. Dus, we gaan weer verder. En één bekomen. Hey mandjes. Ja, zeker. Zwaai. Nou, de koe is gemolken. De mondjes zijn gespoeld. De schoenen weer schoon. En op naar de koffie. Opdracht voltooid. Nou, hier heb ik een foto op. Ik ga hier naar dinges nog naar die. Kom. Oh, die foto's. Ja, maar nog even iets. We zijn bij de finish. Maar we moeten nog even een opdrachtje die we schreeuwen moeten, zeg maar. Maar we de babyfoto's bij de juiste persoon vinden. Maar we zijn in ieder geval bij de camping. Dus we hadden het eindstation hellen. En aan andere foto's kan we net voelen. De laatste heb ik het dus best verdiend. Nee, we gaan een beetje nog. We gaan naar Rijn. We gaan wat eten. Maar dit zitten we nog al even in de war. Maar we zijn bij de finish. De eerste die ben al om het tent opzetten natuurlijk. Die gaan we aan samen opstemmen, Marianne. Ideaal. Nou, goeie. Goedemorgen. Wat krijgen we nou? Doucheman. Oh, lekker. Oh. Ah, super. Wel ontaard. Maar we net 4, want Tiffany maar alles dragen. Ja. Maar door dan intensief ik steen. Op dit punt hebben we wat stroom. Maar echt niet veel probleem. Nou, we hoeven net stroom. Maar nee. Dat is nodig in principe, maar we willen wel tegen bij de wc's natuurlijk. Ja. Hè? Super. Yo. Iets minder nice. Jelke die hadden... Maar hoe heet dat ding? Het is de waterpomp. Of de waterpomp die werkt net meer, zeg maar. Daar gaat het vooral om. Ja. Ja, die is lek. Dus dat is wel heel spietig. Maar ze ben je nog kaam, ze hadden tent nog en mannen ze even jaren hoe en wat dat ze vervangend vervoer krijgen. Maar dat is wel heel jammer natuurlijk. Hè. Dat is nog even spannend. We hebben echt een schitterend dag gewoon. Zoals ik zei, de meeste opdrachten wilden we een keer en foto's en al net. Maar overal ben ik tevreden, toch Marja? Oh ja, mooi. Ja. Dus Zeker. ja. Van ons van WC's. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je op Blauwtoen Kom Heeg en via het net de chill te downloaden voor die tablet of telefoon. Onder naar je chatvlog en morgen weer Teacher Kantoor. Hey hoi!